Ik ga hier al je wat speciaal biertjes staan, zeg maar. Dat van de streek, lef, sjoef. Dit is dan van de Brugse Sot, de cornet, de buurdels. Bij de slieterij in Burgum gaat in januari nog vooral drank over de toonbank. Maar de alcoholvrije producten winnen om populariteit. Hield dit meer klanten, vreeg je ernaar. Ja, wie merkt het wel. Hè? De meesten zijn er wel bewuster mee bezig. En ze hadden maand december on. Ze denken januari van we doen even rustig aan. Dus je merkt het wel, maar net, ik denk dat het elders in het land meer haast. Jonken het alcoholvrije bier binnen de Sint-Wurg nog volle meer alternatieven. Ja, zeker. Hè. Er was nou steeds meer op de markt. Dus zelfs een alcoholvrije whisky, gin was steeds meer just. Ja, we zijn er echt mee bezig om echt een hoeken te mandjes, maar we hebben echt meer non-alcoholische drank aan deel zetten. Dry January. Ben je bekend met dat begrip? Bekend? Waar, hè? Hier? Nou, Dry January. Dat mensen in januari net drinken. Oh nee, ik drink net vol, hè. Praat je niks. Ik heb wel hier mijn krat bier daar. Dat mensen een mannen net drinken in januari. Ik drink hier nog net. Ik heb vroeger brug gedronken, maar in de laatste 20 jaar net meer. Hoe ik geleerd werd. Helemaal net. Dus je doet wel mee om Dry January. Achteraf wel. Maar je drinkt nooit. Nou, zelden. Het is meer in december, het is een keer even een kort wit windje, maar dan houdt het ook op. Maar Dry January of net, de meeste mensen hebben toch nog een flessen met alcohol in steeds van zonder. Inderdaad, ja. Nee, die wil toch graag mijn alcohol. En de keuze moet er wezen, vind ik. Het is een speciaal zaak.